Hier, op deze plek, opent Westcourt Hotels een hotel met 100 kamers. Het komt in de oostwand van de Grote Markt, direct naast Vindicat. Op de begane grond komt een Grand Café. Dat maakt het stadsbestuur vanmiddag bekend. Met de komst van het hotel is het middendeel van de oostwand gevuld. Voor het ontwerp heeft de projectontwikkelaar een plan. We hebben Thomas Müller uit Berlijn gevraagd om daar een aantal gevelstudies voor te maken. Een drietal varianten. En die willen we op Let's Grow, het festival wat de gemeente Groningen in november gaat organiseren, presenteren aan het publiek en samen met het publiek en Westcourt een keuze erin maken. De hoogte van de investering is onbekend. Nou, dat vind ik heel erg lastig. Dat is afhankelijk van de keuze van het ontwerp wat wordt gemaakt. En of je daar de inbouw mee neemt of niet. Maar we praten programmatisch over circa 1000 vierkante meter commerciële plint. Foyer, restaurant, horeca, entree en circa 100 hotelkamers. Afhankelijk van de grootte wordt het definitieve aantal verder bepaald. Wethouder Paul de Rook is blij met de plannen. Het nieuwe hotel kan pas worden gebouwd op die plek als de bouwplaats die er nu nog is door de BAM niet meer gebruikt wordt. Want die heeft er nu nog nodig om het Groningen Forum af te bouwen. Dat is in 2018, dus vanaf 2018 dan kan Volker Wessels aan de slag met het bouwen van een nieuw hotel aan die kant. Nou, vervolgens hebben ze daar een jaar voor nodig en in 2019 is het af. En dan gezamenlijk met de opening van het Groningen Forum. Een feestje. Ja, zeker. Ik ben ontzettend blij dat we dit nieuws nu kunnen presenteren. Hing al een tijdje het in de lucht. Maar ja, nu is het definitief. Volgens mij een mooie invulling die dag en nacht voor levendigheid zorgt op die plek. Ja, en ik vind het hartstikke mooi dat de gemeente zo hard aan het werk is om zijn binnenstad nog veel mooier te maken. En daar zit de volgende stap in. Elk Westcourt Hotel heeft zo zijn eigen thema. We hebben in Amsterdam drie hotels. Dat een is Fashion Hotel, mode. Het andere is Art Hotel met kunst. Dan hebben we nog een hotel, City Center. Dat heeft niet echt een item. Maar in Rotterdam hebben we natuurlijk twee specifieke bedrijven. Hotel New York en de SS Rotterdam. Echt sfeervolle bedrijven waar de gastvrijheid hoog in het vaandel staat. Harry Westers heeft wat met de stad. Nou, onder andere natuurlijk dat Groningen een fantastische stad is. Daarnaast ben ik geboren ooit in Oost-Groningen. Dus dan heb je ook al iets met de provincie en de stad. Ik heb hier ook op school gezeten. En een studentenstad vinden wij altijd interessant. Want dat leeft. Hè? De studenten maken hier de muziek. En als je naar buiten loopt, dan word je omarmd door de mensen, de bewoners en de stad. De hoek van de Grote Markt en de Poelenstraat moet nog ontwikkeld worden. De stadjes mogen door een enquête meepraten over de invulling ervan. We gaan een ontwikkelcompetitie uitschrijven waarbij we het programma gaan beoordelen, architectuur gaan beoordelen, waar het publiek ook een rol in krijgt, om zo snel mogelijk een mooi plan voor dit hoekpand te maken. Daar heeft u nogal haast mee. Ja, daar hebben we nogal haast mee. Want als je naar de bouwlogistiek kijkt, hè, met het forum, met het middenstuk van de Oostland, het hotel en het hoekpand, dan zou het eigenlijk het beste zijn om te beginnen met het hoekpand en pas daarna het hotel te gaan bouwen. Dat betekent eigenlijk dat we rond Let's Grow, dus dat is november, willen weten wat we daar gaan bouwen, wie het gaat bouwen en wat voor programma daarin komt. Diverse fracties uit de gemeenteraad reageerden vanmiddag enthousiast op de komst van het hotel.